Stamvaste. Stamvaste Radio. Wat gebeurt er in de maatschappij? Politiek en economie. Culturele achtergronden. En entertainment. Je blijft altijd up-to-date. Diaspora Talk. Met Frans Pinas. August Boldewijn, een Suriname bestuurskundige die ons meer kan vertellen of meer duiding kan brengen in alles wat wij niet hier goed uitleggen of begrijpen. Meneer Boldewijn, fijn dat u er bent. Er is veel gezegd en er wordt heel veel gezegd over wijziging van het kiesstelsel van Suriname. Moet gewijzigd worden, het is niet goed. Er is uitspraak, constitutioneel hof, DNA, verkiezingen over 2 jaartjes. Wat is er aan de hand met het kiesstelsel van Suriname, meneer Boldewijn? Nou, wat is onderzocht door het constitutioneel hof is namelijk het gewicht dat wordt gegeven aan de kiezer. Wanneer de kiezer naar de stembus gaat, dan is het zo dat zijn stem evenwaardig moet zijn. Iedere stem moet evenwaardig zijn. Maar als je nu een districte evenredigheidsstelsel hebt, dan is het zo dat je in feite de stemmen verdeeld hebt over de verschillende districten. En een van de jammerlijke zaken hier in Suriname is dat je de districten, de gewone administratieve districten, de gedecentraliseerde gebieden, die heb je gemaakt tot kiesdistricten. En dat is iets dat niet mag. In Amerika is het zelfs zo dat wanneer je praat over een kiesdistrict, ieder district evenwaardig aantal mensen heeft, dus evenveel mensen als een ander. Want men heeft daar het principe van, er is geen evenwichtige verkiezing. Er is geen evenwichtige keuze zonder een evenwichtige samenstelling van de bevolking. Dus wat er hier aan de gang is, is namelijk dat wanneer je kijkt naar de kiesdeler per district, de kiesdeler is namelijk het aantal kiesgerechtigden gedeeld door het aantal kandidaten, dan heb je een verschil. De kiesdeler van Koroni is kleiner dan die van Wanica, dan die van Paramaribo. Van Paramaribo is weer groter dan die van Komowene en dat soort dingen. En daarover heeft dus het constitutioneel hof een uitspraak gedaan. En het constitutioneel hof zegt, luister, dit is ondemocratisch. Want wij hebben 1 instituut. We hebben een monocameraal systeem. Hè? Een monocameraal systeem betekent dus dat je maar 1 kamer hebt. Niet zoals in Nederland dat je een bicameraal systeem, of in Amerika een bicameraal systeem, 2 kamers. Nee, je hebt maar 1 kamer. Maar in die ene kamer zitten er verschillende vertegenwoordigers van het volk met verschillende gewichten. Omdat die op verschillende manieren gekozen zijn. En dat is een van de principiële zaken waarover het constitutioneel hof gevallen is. Dus deze zaak moet worden herzien. Kijk, wanneer je bijvoorbeeld een nationaal kiesstelsel hebt, een nationale evenredige vertegenwoordigend stelsel zoals je in Nederland hebt, dan is het hele land 1 kiesdistrict. Het hele land is 1 kiesdistrict, waardoor iedere kandidaat die zich aandient en die gekozen wordt, op dezelfde wijze en hetzelfde gewicht heeft. Want er zijn geen districte indelingen en dat soort zaken. En hier in Suriname is het vanaf 1987 is dat zo, dat wij dus die differentiatie hebben gemaakt in districten. Ik vind het persoonlijk een zekere mate van politieke luiheid, hoor, om het zo te zeggen, jammer dat ik het woord moet gebruiken, om gewoon de districten, de administratieve districten die we hebben, die de decentralisatie van Suriname vormen, om die tegelijkertijd te gaan gebruiken als kiesdistricten. Iets dat niet mag. En daarover heeft dus het Constitutional Hof zijn uitspraak gedaan. Daarnaast is het zo dat men ook uitspraken heeft gedaan over de districten zelf. Je gaat kandidaten stellen, maar er is geen evenredigheid tussen het aantal kandidaten en het aantal inwoners van de districten. Zeg maar, het aantal kandidaten in Paramaribo was veel minder
dan eigenlijk zou moeten. En men heeft dus nu besloten om het aantal kandidaten van Paramaribo te verhogen naar 21. Want het zou eigenlijk 24 of 25 moeten zijn. Maar men heeft dat gewezen. Dit zijn dus allemaal fouten. Verkeerde beslissingen die in de loop van de tijd genomen zijn. En dat wordt nu gerectificeerd. Welk systeem evenwel zal worden gehanteerd bij de verkiezingen van 2025, dat is ons niet duidelijk. Omdat dit een beslissing vereist van het parlement, de Nationale Assemblée. En daartoe zijn we nog niet beland. Dus wij hopen dat wij inderdaad voor het einde van dit jaar een duidelijke aanwijzing kunnen krijgen van de Nationale Assemblée van welk systeem wij gaan gebruiken bij de verkiezingen van 2025. Maar daarover moet gediscussieerd worden. En u weet, voor het verkiezen, althans de beslissing over een kiesstelsel, daar moet 2/3 van het parlement zijn oordeel over vellen. Dus die 2/3 moet worden bereikt. En nu al, het is jammer dat ik het moet zeggen, maar het is jammer dat politici zich ook zo gedragen. Jammer is het dat bepaalde politici, leiders van politieke partijen, zich als negatief hebben opgesteld tegenover iedere wijziging van het kiesstelsel. Hoewel men dus weet dat de beslissing over de wijziging niet iets is van een politieke partij, maar van een onafhankelijk constitutioneel hof. En dat maakt dat ik toch wel moet zeggen dat wij nog het een en ander moeten verwachten. He? Omdat je 2/3 moet hebben van de parlementariërs, van die 51, om inderdaad een nieuw kiesstelsel te introduceren. Dat is mijn visie over deze zaak. Meneer Boudewijn, ik denk met het nieuwe stelsel is het zie ik ruimte voor uitsluiting van Surinamers, Surinamers in het achterland, in het binnenland. Want nu al zijn er zetels daar te halen en er wordt niet veel gedaan. Straks zijn er geen zetels meer in het binnenland. Waarom zou de regering dan een stembureau plaatsen in Kwamala Sint-Mutu of Gakaba of heel diep in het binnenland? Nou, in elk geval, we hebben nog geen nieuw kiesstelsel. Dus welke voorziening de regering gaat treffen, of de Nationale Assemblée gaat treffen, want deze zaken die hebben allemaal te maken met de voorbereiding, de uitvoering van het nieuwe kiesstelsel. En wanneer die dingen dus in place zijn, dan pas kunnen we daarover praten. Maar op dit moment hebben we nog geen regelingen hieromtrent. Dus we hebben wel een onafhankelijk kiesbureau of een zeg maar een hoofdstembureau. En de stembureaus en dat soort zaken. Dus die organisatie die is er wel. Maar of deze organisatie bij het nieuwe kiesstelsel intact zal blijven, dat is een andere kwestie. Dus daarover kan ik niet zoveel zeggen. We moeten nog even afwachten hoe dat allemaal zal worden georganiseerd. Oké. En u heeft het constitutionele hof dan advies gegeven, hè? Want het is zo'n vrijblijvend advies. Bindend is het niet. Wat moet met dit advies gebeuren? U bent eens als ik zeg dat het niet bindend is? Ja, nee, kijk. Men heeft het als te zijn bindend geacht. Want kijk, in die wet op het constitutionele hof staat dat een oordeel of een advies van het constitutionele hof bindend kan worden geacht. Maar hoeft niet bindend te zijn. Maar het huidige parlement die heeft deze zaak als bindend verklaard. Dus dat is waar wij mee te maken hebben. Want als men dat niet als bindend verklaard had, maar bindend geacht, dan had men dus niet zoveel tijd aan deze materie besteed. Maar op dit moment is het zo dat men alle zeilen bijzet om tot een nieuw kiesstelsel te komen. En daarover zijn in de loop van de tijd allerlei organisaties bezig geweest. Ik dacht dat de president ook een commissie in het leven had geroepen onder Limapo. Die heeft ook een uitspraak gedaan. Die heeft 2 modellen voorgesteld. Er zijn andere mensen, politici, die zeggen nee, wij willen een nationaal evenredigheidsstelsel. Zoals wij die in Nederland hebben.
waardoor de evenredigheid en het gewicht van ieder stem gegarandeerd is. Maar we moeten nog zien hoor, welk kiesstelsel we krijgen. Want zover is het nog niet. Is het huidige kiesstelsel van 2020, kunnen wij die nog een keer gebruiken als laatste keer, totdat er een nieuwe is die iedereen draagvlak heeft? Ja, want het is bijna midden 2023 en we zijn nog niet uit. En over een klein anderhalf jaar zijn er verkiezingen. Die vraag is gesteld door verschillende mensen, maar ik heb niet de indruk dat het zover komt hoor. Omdat de regering ook binnen het parlement er duidelijk stemmen zijn opgegaan en men heeft zich duidelijk voorbereid op een nieuw kiesstelsel. En dat dit kiesstelsel, omdat er zoveel negatiefs reeds over is gezegd, niet meer wil hebben. Dus ik ga er niet van uit dat men, wanneer men een uitspraak heeft gedaan in de negatieve over het kiesstelsel, dat men hierop terug zal komen. Dat denk ik niet. Dus men gaat gewoon door met de aanpassing, de wijzigingen die moeten worden aangebracht, zoals door het Constitutioneel Hof is voorgesteld, zodat men hierover kan discussiëren en een beslissing kan nemen met 2/3 meerderheid in het parlement. Want als die 2/3 meerderheid er niet komt, dan wordt het een moeilijke zaak. Ik kijk vooruit met u. Als die 2/3 meerderheid niet komt, wat heel logisch is, hoe verder? Ja, dat is het punt. Hè? Ik denk dus dat men niet anders zou kunnen dan met of het bestaande kiesstelsel doorgaan als die 2/3 niet wordt gehaald. Of men zal door middel van noodwetgeving deze zaak toch wel moeten kunnen realiseren. Maar de grondwet van ons laat geen andere mogelijkheid toe dan dat een nieuw kiesstelsel, de wijziging van het kiesstelsel, door een 2/3 minderheid moet plaatsvinden. Wat er gaat gebeuren, wanneer men dus die 2/3 niet bereikt, I don't know, men zal waarschijnlijk proberen om de tijd te rekken, om dus mensen te beïnvloeden, mensen op andere gedachten te brengen. Men zal misschien politieke handel plegen, om mensen die tegen zijn, om die over te halen naar het nieuw systeem. We weten hoe dat allemaal gebeurt. Jij krijgt dit van mij als je op mij stemt en wanneer je voorstemt. Af en dit soort zaken die kunnen allemaal plaatsvinden. Maar daarvoor heb je dan tijd nodig. Maar ik ga ervan uit dat de mensen toch wel verstandig zijn en toch wel inzien dat de beslissing van het Constitutioneel Hof eigenlijk iets is dat wij allemaal accepteren. Want het is inderdaad zo. We hebben het vergeleken met andere landen. En het is inderdaad zo dat er een onevenwichtigheid bestaat in het parlement wat betreft de leden van het parlement. Je kunt niet één orgaan hebben en iedereen heeft een ander gewicht. Iedereen is op een andere manier gekozen. Iedereen is door een andere hoeveelheid van mensen gekozen. Op den duur kan men zeggen, ja, maar ik heb dus meer stemmen dan jij. En je weet hoe dat toegaat. Ik heb meer stemmen dan jij gehaald. Dus ik heb meer macht dan jij. Omdat wat men niet moet vergeten is dat een verkiezing niets anders is dan de overdracht van de macht van het volk. De politieke macht die bij het volk is, zoals het geschreven staat in de grondwet, aan een minderheid. De macht van het volk wordt overgedragen aan een minderheid. En deze macht mag niet verdeeld worden in stukjes. Nota bene in onevenwichtige en soms onevenwaardige stukjes. Zoals dat in het oude systeem, het thans bestaande systeem dat we hebben, gebeurt. He? Dus daar moet men rekening mee houden. Vandaar dat ik zeg, wij moeten doorgaan met een systeem dat rechtvaardigheid brengt in datgene wat onrechtvaardig was. Maar het is allemaal aan het rollen gebracht door het Constitutioneel Hof. En u duiding hoorde ik, u zegt van, het is zo'n adviesorgaan van waar men acht, als die met de uitspraak komt, die men acht te kunnen gebruiken. Dat is
het is niet concreet. Het klinkt zo abstract in mijn oren. Nou. Van alsof ze niet zoveel invloed hebben, dus ze kunnen alleen maar adviseren. En je kan het ook naast je neerleggen als je wil. Ja. Kijk, de wet op het constitutionele hof, die heeft een bepaalde procedure. In feite is het zo dat niet het constitutionele hof op de een of andere dag heeft gezegd van luister, wij gaan het kiesstelsel wijzigen. Nee. De mogelijkheid bestaat dat advocaten die bij de balie geregistreerd zijn en tenminste 7 parlementariërs een voorstel kunnen indienen tot wijziging of aanpassing van iets, een wetsvoorstel of iets dergelijks. En dat is ook gebeurd. Er is een advocaat geweest, mevrouw Asset, Serena Asset, die heeft dus een aantal bezwaren ingediend bij het constitutioneel hof. En die heeft gevraagd, zoals de wet op het constitutioneel hof dat zegt, heeft dus gevraagd om een oordeel van het constitutioneel hof hierover te hebben. En het constitutioneel hof heeft daar een oordeel over geveld. Maar het constitutioneel hof is geen wetgevend orgaan. Die kan nooit zeggen, ik wil dat jullie dit uitvoeren. Of datgene wat ik heb gezegd moet uitgevoerd worden. Het is dus het parlement dat deze zaak zo heeft opgevat. En dat moeten we dan accepteren. Oké, maar in principe kan het parlement zeggen van jongens, leuk constitutioneel hof met je advies, maar wij gaan gewoon... Wij gaan gewoon door. Ja. Okay. Maar de consequenties die zijn dan voor hun. Wat voor consequentie dan als het alleen maar een advies is, die niet eens bindend is en je wordt geacht om het om iets mee te doen. Je bent niet verplicht. Nee, omdat waar het geval is, er zijn mensen die reeds eerder hun bezwaren hadden geïtaleerd over het kiesstelsel. En dat weet men. En wanneer u nu gaat zeggen van ja, nu heeft een onafhankelijk instituut, grondwettelijk instituut, zijn oordeel over deze zaak geveld, dan wordt het moeilijk voor jou om te zeggen van ja, maar we storen ons niet aan. Hè? Okay. Er zijn verschillende mensen, deskundigen, politieke organisaties, die hebben gezegd, luister, dat ding is niet juist. Het is niet te nauw wat het wezen moet. Het leidt niet tot een democratische verkiezingen. Ja. En nu blijkt uit de uitspraken van het constitutioneel hof dat men gelijk heeft. Nou, ga je dan door om te zeggen, ja, maar het kan me niet interesseren. Dan riskeert men inderdaad consequenties bij de verkiezingen, hoor. Duidelijk. Ik denk, als er zoiets zwaarwegend is, een kiesstelsel waarin wijziging ingebracht wordt, dan heb je toch het electoraat nodig. Je zult tenminste toch de mensen ook moeten vragen voor draagvlak. Hoe gaat dat te werk? Wat ik denk, en daarom denk ik dat het verzadigd zou zijn voor de politieke partijen, ook zij die niet participeren in het parlement, om eigenlijk zoveel mogelijk voorlichting te geven aan hun achterban. Omdat hoe dan ook, wanneer het nieuwe kiesstelsel daar is, men geen negatieve invloeden moet krijgen van het kiezersvolk. Mensen die niet weten hoe die zaak in elkaar zit, die gaan meteen hun vinger opsteken. We weten dat bijvoorbeeld meneer de voorzitter van de ABOP, meneer Brunswijk, die is eens op een podium verschenen in zijn partij en die heeft gezegd dat men opzettelijk wil dat de mensen in het binnenland schade ondervinden van het kiesstelsel. Terwijl het kiesstelsel dat nu bestaat in hun voordeel is. En hij heeft dus zelf mensen beschuldigd, zoals dus die mevrouw Asset, die in feite dat voorstel tot wijziging heeft ingediend, waarin hij dus toch wel negatief over deze mevrouw heeft gesproken. Dus dit zijn dus allemaal zaken die eigenlijk zelfs voordat het nieuw kiesstelsel is geïntroduceerd, naar voren zijn gekomen. Dan begrijp je wel wat er gaat gebeuren straks wanneer er helemaal geen nieuw kiesstelsel is of wanneer een nieuw kiesstelsel wordt geïntroduceerd zonder dat je de mensen goed inlicht over wat in feite de problematiek is geweest. Ik dacht meer eerder aan een referendum, want het is wel, het is niet, als je iets 2/3 nodig hebt, dan moet je ook het volk bij betrekken, denk ik. Kijk, je kunt een referendum houden, maar wat is een referendum? Als je de mensen niet goed hebt ingelicht. Oké. Okay.
Je moet de mensen goed voorlichten, zodat men begrijpt. Omdat niet iedereen weet wat eigenlijk de kern is van de problematiek van het huidige kiesstelsel. Waarom men een ander kiesstelsel wil. De mensen praten wel, maar anderen praten helemaal niet en die weten niet waar het in feite om gaat. Ja, maar, daarom hebben wij de Boldewijn van deze wereld toch? Om ons uit te iedereen die nu luistert, die weet nu wat er gaande is en wat er moet gebeuren. Dus, begrijp je niet? Ja. Dus er zijn meerdere Boldewijns, meerdere mensen die een voorlichting kunnen geven over deze aangelegenheid. En toch vind ik dat het te weinig gebeurt. Juist in deze periode zou dat moeten gebeuren door de diverse politieke partijen. Ik heb altijd gezegd bijvoorbeeld dat een politieke partij is in feite geen gezelligheidsvereniging. Het is een school waar je de mensen continu moet scholen. Duidelijk maken wat hun positie zal zijn als ze straks bijvoorbeeld minister zullen worden of parlementariër of wat dan ook. Maar waardoor ze in staat zijn om de kennis en de kunde die ze hebben opgedaan op die school, om die toe te passen. En de vraag is, gebeurt dat wel en hoe gebeurt dat? En ik vind dat het te weinig gebeurt nog hoor. Maar feit is, het belangrijkste wat ik hier uithaal, constitutioneel hef mag alles adviseren, maar er moeten wel 32 mensen voor gestemd hebben in de assemblée. Twee derde om meerderheid te hebben. Ja. Wanneer gaat dus om een advies, ja. Ziet u dat gebeuren, tot besluit? Nou, dat is nog te verwachten. Nogmaals, wanneer men duidelijk geïnformeerd is over de consequenties van de voortgang van dit kiesstelsel, wanneer alle politici toch met elkaar eens zijn, dan heb ik niet de indruk dat die twee derde. En wanneer het nieuwe kiesstelsel inderdaad aanvaard is en geen problemen schept voor mensen om kritiek en wat dan ook te leveren, dat het geen probleem hoeft te zijn om die twee derde te halen. Maar als men allerlei andere bezwaren gaat inbrengen, vooral datgene wat u in eerste instantie naar voren bracht, dat het kiesstelsel wordt gewijzigd om mensen in het binnenland nadelig te bejegenen enzovoort. Wanneer men dit soort zaken gaat gebruiken, dan begrijp je wel dat ik bang ben dat die twee derde niet zal worden gehaald. We gaan het meemaken. Ik dank u zeer voor uw duiding, meneer August Boldewijn in Paramaribo, bestuurskundige live hier op Diaspora Radio. Haboom. All the best, hè? All the best. Radio Stamvast live. Dat was meneer Boldewijn. En als we niet uitkomen, dan weten we meneer Boldewijn te vinden. Altijd, dat doen we al jaren. Je luistert naar Stamvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op stamvasteradio.nl.